heb er eigenlijk altijd wel wat iets met hand. Want mijn paken die hield vroeger en nou, later hier mijn heid het. En ik denk dat ik een eerste 12 jaar dat ik mooi kom. Dus ik zit eigenlijk al een, nou, ik denk wel een dik 40 jaar in het vak. Het is niet prachtig, hè, op het dak. Ik maak al die graden warm. Ik doe het al meer dan 24 jaar al. Rijd binnen. Nou, ik ben er eigenlijk gewoon helemaal gek van. Nou is er één ding, daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Wat heb je thuis op het dak? Ik rijd op het dak. Ja. Dakpan. Ja. Ja. Goedemorgen. Goeie. Nee, maar... Nou, dan mag ik wel even ruiken. Ja, maak even nog een kant? Ja, want ik ben... Hij had het haast 40 hier niet, hè? Ja, nou ja, zo Ja. gek. Nou. Ja, om hè? Ja, vis, ja. Dus je hem kennelkorrel haast 40 Ja, hier. ja. Ja, het is een heel emotioneel ergens, zeg ik nou. Hè? Ik ben misschien ook wel wat zenuwig, hè, dat ik wat leidje of zo. Ja, maar ik doe rompelen me gewoon, hè. Bedankt hè, van de klant die op de draag kwam. Alle goede zorgen. Ja, graag dingen. Ja. Kom ik al in het laadbolletje. Oh ja, zeker wel hè. Oké, tot ziens. Doei. Hoi. Ja, wel hele aparte klanten meemaken, ja. Kijk, wel minder goede dingen bleef je echt heel goed bij. Dat ik had 2 jaar in een jonkje onder de auto gaan. Wat nou, gelukkig achteraf best gang is. Dat had even heel slim likken. En dat bedenken dat feest nooit weer. Nee. Ik moest achteruit rijden en wie wat is wat. En ja, ik gaf hem nooit jongen. Hij is even vlak achter de auto staan gegaan van de stoep. Dus ja, dat iemand die het weet hoe het gegaan is. Maar in ieder geval, toen kwam er een famco rijden op een fiets en die zei, laat je weer onder de auto. Nou ja, en dan leidde dus zo'n eentje met de hollen nog wat Shell. Maar hij werd dus wel in coma. Dus ja. Dat was heel slim. Ja. Dan hebben hij misschien ook even nog meer om dan... Ja, dat had je eerst wel even horen, ja, inderdaad. Ja. Ja. Ik denk dat het achteraf ook nog wel het besluit makkelijker maken had om op te houden. Het speelt altijd die wel wat in de achterholen. Even handkapje. Jo zullen hem wel missen, denk ik. Jo zullen hem dadelijk ook wel missen. Ja, nou, hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Is er nou wel een toekomst voor de melkboer? Ik wil net het beeld. Nee, hè? Vind je dat ik spietig? Ja, ergens wel. Ja. Het is dan wel een bepaald beeld ben. Het dorp was het meestersist, denk ik. Ja. Ja. Ja, de jeugd misschien net meer, hè, maar ik ben er wel. En hij is natuurlijk altijd de grap van, dat ben zeker niet van de melkboer. Ja, die komt denk ik nog wel eens voor. Ja. Ja. Hoe vaak heb je die, het? Nou, wel heel vaak. Zit er een kern van wier hier? Nee, hè? Nee.